Afgelopen donderdag organiseerde het platform Klimaatverandering Curaçao haar 4e sessie. Het platform is opgericht om de overheid informatie te geven over klimaatverandering, strategieën voor vermindering en aanpassing. Een van de 2 sprekers was Ashley Duits. Hij is directeur van de Bloedbank en hij ging in op de relatie tussen klimaatverandering en de gevolgen voor onze gezondheid. Er wordt vaak heel veel over andere onderwerpen gesproken, maar ook voor de gezondheid heeft de verandering van het klimaat wereldwijd duidelijk gevolgen. Ik had het volgende gesprek met Ashley Duits. Meneer Duits, het platform Klimaatverandering Curaçao heeft onlangs haar 4e sessie georganiseerd. U was een van de sprekers en dat platform dat heeft als hoofddoel om de regering te informeren over klimaatverandering en ook natuurlijk de bevolking. Hoe ging het tijdens deze sessie? Nou, het was prima. Het was goed georganiseerd en ruimte gegeven om belangrijke dingen te bespreken. Nou, wat ik heel belangrijk vond ook, is het feit dat ze nu aandacht besteden aan de gezondheid. Ja. En het welzijn van mensen in het kader van klimaatverandering. Want die link wordt niet altijd gelegd, hè? Die link wordt niet 1, 2, 3 gelegd. Heel vaak heeft men over andere zaken, maar het wordt alleen maar duidelijker dat het juist een van de essentiële dingen is om mee te nemen in de discussie van klimaatverandering. is de gezondheid van mensen. Wat voor gevolgen kan klimaatverandering hebben op de gezondheid van mensen? Nou, hogere temperaturen brengen met zich mee allerlei problemen, cardiovasculair, ademhalingsproblemen, maar ook gewoon heel simpel minder slapen. En al deze dingen dragen bij, met name bij vulnerabele groepen, dat de mensen gewoon daar flink last van hebben, dat ze daar ziek van worden en dat ze soms onder bepaalde omstandigheden komen te overlijden. Andere aspecten zijn met klimaatverandering is die hoge droogte, hogere kans op bijvoorbeeld branden, wat we bijvoorbeeld in Californië zien en ook een regenval, wat we bijvoorbeeld in Valencia gezien hebben. Nou, direct of indirect, daar gaan mensen dood aan. Dus wat dat betreft heeft die een enorme impact. Het is altijd heel moeilijk om voorbereid te zijn op klimaatverandering, want het is een wereldwijde ontwikkeling. Dan wordt er vaak gesproken over hogere water enzovoort. Ja. Maar wat kunnen wij in het gebied van de gezondheid doen om voorbereid te zijn? Nou, wij moeten ons bijvoorbeeld beter beschermen tegen hogere temperaturen. Dat betekent dus bijvoorbeeld insmeren, niet de hele tijd in de zon lopen. Maar tegelijkertijd ook vanuit publieke gezondheid dingen gaan doen die ervoor zorgen dat bijvoorbeeld als we wijken gaan ontwikkelen, dat daar gewoon voldoende groen in is. Ja. Dat mensen daar kunnen lopen, dat mensen daar buiten kunnen zitten en niet in het huis moeten zitten omdat alles van beton is. Dat je gaat kijken naar afwateringssystemen, dat je gaat kijken naar gewoon, hoe ga ik om met mijn milieu, waardoor bij wijze van spreken door die temperatuursveranderingen en andere milieucontaminaties de zee verandert. Ja. Armabi heeft daar een heel mooi symposium een paar weken geleden over gehouden. En als dat bijvoorbeeld weggaat, de zee wordt groen in plaats van blauw, dan komen ook weer geen toeristen. Nee. Nou, economisch heeft dat natuurlijk weer zijn effecten. Dus dat hele proces van gezondheid, waarbij we dus ook realiseren dat 80% à 90% niks met medische sector te maken heeft, maar juist met deze omstandigheden. Temperatuursverandering heeft daar een enorme impact op. Ik had het er al eerder met de directeur van Armabi over. Zijn zaken heel lang al bekend? En u noemde net het voorbeeld dat het goed zou zijn als we meer groen zouden hebben in wijken. Minder asfalt, omdat het daarmee ook warmer wordt. Correct. Waarom gebeuren die makkelijke oplossingen eigenlijk niet? Nou, makkelijke oplossingen in het kader van. Dus wat is makkelijk in de zin van een beleid. Maar wat is veel makkelijker om geen beleid te hebben. Om de dingen gewoon hapsnap te doen, snel te doen. En er zit een enorme pressure, ook commercieel gezien. Ja. Misschien zijn bepaalde dingen juist, levert minder commercieel geld op, maar zijn wel belangrijk voor onze gezondheid. Dus die hele productie bijvoorbeeld vanuit industrieën wordt nu bij wijze van spreken weer sterker vanwege al die oorlogen. Dus er komt minder aandacht voor bijvoorbeeld alternatieve energiebronnen, die dus de verhoging van de temperatuur tegengaan, maar juist weer meer voor de olieindustrie, omdat er veel geld verdiend kan worden. Dus wat dat betreft maakt het alleen maar moeilijker. En wat we nu proberen te doen, is ook vanuit publieke gezondheid de gedachte, wat we dus noemen health and all policies, mee te brengen. Dus met health and all policies betekent dat iedereen, waar die ook bezig is met beleid, gezondheid ook in het achterhoofd moet hebben. Dus als ik een wijk ga ontwikkelen, nou betekent health and all policies, even nadenken. Ja. Trottoirs, voldoende groen, in plaats van oké, we hebben een wijk neergezet, we hebben geasfalteerd en we zijn klaar. Ja. Nee, maar die mensen kunnen nergens naartoe, de ouderen kunnen nergens naartoe, kunnen niet buiten zitten. En we moeten niet vergeten onder andere dat de sociale gezondheid, wat we nu noemen, een van de 3 belangrijke pijlers van onze gezondheid is. Fysiek, geestelijk, sociaal. Als je de hele dag thuis zit en je kunt niet naar buiten, je kunt niet met andere mensen praten, ja, dan heb je ook, je gezondheid heeft daar last van. Ik begrijp het en ik wens u heel veel succes.